Ik denk dat het moeilijk is, je moet het zelf voelen. We gaan even een test met je maken. Ik doe een vrij sterke, krachtige man, dat valt de reden. Mijn gewicht is op dit moment 17, 19 kilo. Denk je dat je me zo kunt opzetten? Nee. Nou, en ben je de eerste die dat zegt? Als de eerste de zoveel die dat zegt, dan betekent dat de wijs van de dat is gemakkelijk. Ik zou ook zeggen hoe het gaat. Je pakt van omhoog slaan. Je gaat een beetje op knieën, zodat de kracht uit je benen komt. Ja, je moet niet proberen met je kracht van je armen mee op te tillen, dat zal je niet lukken. Dat is te zwaar voor. Maar als je een beetje op knieën gaat en zo, dan is de veerkracht van je benen. Ja? Nee. Daar voel ik dan. Je bent bezig met je armen. Dus waarom span je armen aan? Nee, je benen, daar komt die kracht van. Je armen zijn natuurlijk om vast te houden. Er mag geen kracht aan zitten. Het is een soort hefboog. Kijk, je bent wel armen doen nu. Jij gaat dat ook doen. Maar dit niet. Oké? Zo, stoten, op. Kijk maar op. Kom, hè. Ja! Zie je? Korte kracht inzet, even zakken. Hoe meer je zakt, hoe meer kracht heb je. Dat heel korte kracht inspannen, pushen en dan weer naar beneden. Doe het ook eens. Hoppada! En was het zo moeilijk? Nou, goed. Laat het opkikken. Nee. Dan proberen we het. Hoppada! Nou, je hebt het 3 keer opgeteld. Als ik zou vragen, dan 4 keer zou kunnen. Wat zou je antwoord zijn? Ja. Als je 3 keer kan je ook 4 keer. Nee. We gaan de wetenschap doen. Ik beweer dat ze niet in staat zijn op dezelfde manier, dezelfde hoogte omhoog te krijgen. Ik ben zelfs zo van overtuigd dat je met wetenschap in. Als je dat niet kan, krijg je van jou een chocomelkje aangeboden. Dat is goed voor de wetenschap. Als het wel lukt, dan heb ik voor jou ook een verrassing. Weet je wat je verrassing is? Nee. Dan zal je 24 uur ter beschikking stellen. Ik ga het op de luister ik ook op, wat ik jullie vertel, dat is heel belangrijk. Iedere gedachte heeft geschreven werkelijkheid geworden. De menselijke geest heeft geen grenzen. De grenzen die je hebt zijn de grenzen die je zelf bepaalt. Alles wat je hebt kan je 1000 kilo doen. Nee, dat heb je het verhaal niet gekregen. De menselijke geest heeft geen grenzen. De grenzen die je hebt zijn de grenzen die je zelf bepaalt. En jij hebt bepaald 1000 kilo per jou te zwaar is. Als ik jou nu wijs maak dat ik 1000 kilo weeg, heb je natuurlijk een probleem. Ik weeg 1000 kilo. Dat is namelijk die grens waar je niet meer omhoog hebt. 1000 kilo is een noodzaak. Ik ben vastgeplakt op het podium. Geen millimeter krijg ik meer omhoog. Ik lees je gedachten, dus ik weet wat je dit denkt. Laat het me lullen dat die nog eens zo omhoog. Maar het keer zul je merken dat er meer is tussen hemel en aarde. Die kracht, de macht. Je hebt geen kracht en macht meer. Heel. Weet je, je kracht hebben je verlaten, maar meteen zonder problemen. Ik blokkeer je weer, zonder problemen kan je het weer optillen. Ik weet weer gewoon 26 kilo. Je ziet het, dames en heren. Ik ben niet zwaarder geworden. De gewicht is steeds hetzelfde. Bij de volgende experiment heb ik 2 dames en 1 heer nodig die graag naar me toe wil komen. 2 dames en 1 heer. 2 dames en 1 heer.